Strolaag beschermt peen tegen vorst. Cursus boerenkaasmaker populair. En boer zoekt paard. Zes van der Haven. Uw partner in suikerbietenzaad. Een NVM agrarisch en landelijk vastgoedmakelaar ondersteunt u professioneel bij onteigeningsvraagstukken. Loonbedrijf van Dunuit Rutte dekte dinsdag een perceel peen onder met stro bij Dedemsvaart. De laag stro beschermt de peen tegen vorst. De eerste ronde wordt er 20 ton stro per hectare op het perceel gebracht. Binnenkort komt er een laag plastic over en daarna nog een keer 20 ton stro per hectare. Ja, dat is een behoorlijke hoeveelheid als je rekent dat er bij de tulpen meestal 5 ton voldoende is tegen verslempen. En met de vorst moet je echt wel uitgaan van een ton of 30, 40. Weer goed beschermd tegen de vorst zijn. De peen is bestemd voor de versmarkt en wordt aan het eind van de winter geoogst. Die peen die straks geoogst gaat worden, die is uitermate geschikt voor de verse markt. Dit is waarschijnlijk nog een betere oplossing dan vanuit de koeling. Voor het onderdekken van gewassen wordt dezelfde stroodekker gebruikt als bij de tulpen. De stroobalen worden opgezet met de voorlader. En de machine die verspreidt het stro netjes over het bed heen. Egaal. Ik vind het echt heel goed. Als je een goede oude kaas kan maken die lekker smaakt, dan heb je het helemaal voor elkaar. Agatha Miedema geeft op het Dairy Training Center in Noemkerk onder meer een driedaagse cursus boerenkaas maken. Het is een erg populaire cursus met een grote diversiteit aan deelnemers. Nou, je ziet dat het nu toch wel weer goed gekomen is. Hè? Er zijn denk ik wel 4 die thuis een bedrijf hebben. Melkveebedrijf en zitten te denken van zou het iets voor het bedrijf kunnen zijn, zou het mezelf wat toelijken om dat te gaan doen. Er zijn 2 bij die plannen hebben om naar het buitenland te gaan en om daar iets met melk te gaan doen. Er zit een cursist bij en die wil gewoon ervaring opdoen met melk. Jan-Peter Hofsteenguit-Grollo werkt sinds dit jaar als projectmanager bij Friesland Campina en hij had van de hele kaasbereiding nog maar weinig kaas gegeten. Ik ben al op de kop door de fabriek heen geweest. Dus in de basis heb ik het proces natuurlijk wel een beetje leren kennen. Alleen de finesses leer je op die manier niet. Terminologie die de jongens in de fabriek gebruiken, ja, dat zie je hier weer terug. En dan weet je, nu weet ik ook, oké, ze hebben het daarover en dingen duren zo lang. En je moet eerst dit doen voordat de volgende stap gaat. Dus op zich vind ik dat wel heel erg leuk. De deelnemers leren in de cursus dat zowel het produceren als het vermarkten van je eigen boerenkaas een niet te onderschatten klus is. Het vergt een grote investering als je start. Dus je kunt eigenlijk, je gaat het of op de keukentafel doen of je gaat toch al wat groter. En dan ben je toch gebonden ook aan de regelgeving en dat moet goed voor elkaar zijn. En zeker als je boerenkaas maakt, werk je met rauwe melk. Dus het vereist ook gewoon hele goede kwaliteit melk. En als je dat niet hebt, dan moet je er ook echt niet aan beginnen. En daar waar Agatha Miedema dol is op oude boerenkaas, daar heeft elke cursist zijn eigen kaasbeleving. Houdt een Drent van vieze kaas? Nou, deze Drent niet. Nee, ik ben geen kaaseter helaas. Dus dat is wel bijzonder. Vooral binnen de kleinschalige biologische teelt groeit de belangstelling voor het werken met paarden. Zo verzorgt Teun van Dijk met zijn paard Spikkel de akkers bij een biologische boerderij in Heino. Ik ben hier dit jaar begonnen met de tuin. Ik dacht van nou, ik ga het proberen en het werkt aardig goed met dit paard. Hij pikt het snel op. Hij vindt het wel fijn om wat te doen voor mij en om met mij te werken. Maar goed, niet iedereen heeft altijd evenveel zin. Dus zo af en toe, dan moet je toch als ik wil. Dus, ja. Kom op. Ik bewerk nu een kleine hectare. En dan is het gewoon ook goed te doen. Ik kan veel meer werk verzetten dan als ik alles met de hand zou doen. En de machines om gewoon zo mee te beginnen met een eg en een triltandcultivator. Ja, die kan je voor bijna niks overal wel vinden als je erna op zoek bent. En voorwaarts, kom maar. Goed zo. Het grote voordeel is dus de bodemcompactie. Dat ik dat niet heb of minder heb. Hij zet zijn voeten elke keer op een andere plek en de bodem rij je niet vast. Je kan compleet zonder fossiele brandstof werken ermee. En alles daartussen is mogelijk ook. Je kan een hulpmotor erop zetten en met een heleboel minder fossiele brandstof toch
grote oppervlaktes gaan bewerken. Teun van Dijk is tevreden met zijn 1 pk-werkwijze, maar zou er liefst er een tweede paard bij willen hebben voor zwaardere klussen, zoals mest uitrijden met een tweespan. Kortom, boer zoekt paard. Ik heb altijd met een Groninger gewerkt ook en met een Fjord. Dus ergens in die trant zoek ik het dan wel. Een rustig paard, zeg maar. Dat werkt gewoon het fijnst. En dat is ook leuk als er een keer iemand komt dat je kan zeggen van goh, neem de leidsels maar en probeer het maar een keer zelf. Dat durf ik met Spikkel durf ik dat niet. En oh my. Het weer wordt u aangeboden door agroweeradvies.nl. Zes van der Haven, uw partner in suikerbietenzaad. Een NVM agrarisch en landelijk vastgoedmakelaar ondersteunt u professioneel bij onteigeningsvraagstukken.